Ja. Die is echt veel plezier. Nou, wij zijn hier op Stoetra Horsie. Ik doe het samen met mijn tweelingzusje. We hebben hier meerdere stagiaires. Maar dit is van je beiden? Ja. Dit hele complex? Ja. Maar hoe krijg je dat dan voor elkaar? Nou, mijn vader heeft dit gekocht en wij huren dit van hem. En op deze manier runnen wij dus het bedrijf. Hoe is dat? Veel werk. We zijn hiermee begonnen toen we 19 waren, we zijn nu 21. Jontje is wel toch wel jong hoor, net. Ja, hij was behoorlijk jong en in het begin ook wel, kwam ook wel veel op ons af. Maar op een gegeven moment dan, je ontdekt alles en je maakt alles mee en aldoende leert men. En mijn vader die heeft wel veel ervaring met de bedrijven, dus hij heeft ons altijd gesteund. En mijn moeder eigenlijk ook, dus ja, hadden genoeg steun om het op te redden. Ja, nee, dan is het mis, dus dan moet het maar ertussen weggeknipt worden. En Nasty zit in klant? Ja, hij heeft een enter merrie bij ons staan. Een Friese Henk, hè? Oh. Hij wil nog wel even vertellen wat hij ervan vindt. Nou, hij is ook wel een beetje Friese Henk, zeker of niet? Oh, oké. Hij wil graag doen alsof. Wanneer breng je al je hinderen dan? Ja, Wat nog eens zijn voor jou? nou, die hinderen ja, oppakken, goed te passen. Dus, Oké. ja. Maar een topadres. Ja? Ja. Ja. Mooie reclame. Ja. Top gedaan hoor. Nou, van het winter staan je ongeveer 140 paarden, ongeveer 100 opvolgpaarden en 35 pensioen trainingspaarden. We werken van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Ja. 7 dagen. Gaat altijd door. Ging je dan wel eens op stap? Vaker dan 3 keer per jaar niet. En is dat genoeg? Nou ja, voor onze leeftijd eigenlijk niet hè. Nee. Nou, maar we kunnen wel vaak nog leuke dingen doen, uit eten, naar de bios of een dagje weg. En hoe gaat het tussen je onderling? Hoe is dat? Nou, in het begin was het wel moeilijk om als tweeling samen te werken. Want je bent natuurlijk ook soms wel een beetje elkaars concurrenten. Maar nu hebben we gewoon, de ene is daar goed en de ander is daar goed en je moet het toch samen doen. Ja. Dus dat heeft er niks in tijd nodig? Of, Ja, maar we hebben nooit problemen. We wonen hier ook samen en ja. Dus je zit altijd op elkaars lip? Ja, 24 uur per dag. Ja. Nou. Ja, dat is niet altijd makkelijk. Maar ja, je bent toch veel aan het werk, dus het is niet zo dat je veel thuis zit. Nee, tegen de tijd dat ik vaak naar binnen ga, dan wil ik eigenlijk ook wel weer op bed. Dus dat valt eigenlijk best wel mee hoor. Maar dat klinkt wel als een hut leven qua werk. Ja. Nee, we hebben ook een heel mooi leven. Ja, vind ik ook. Je wordt gewoon in het diepe gegooid. Ja. En, maar soms is dat ook niet verkeerd, want je wordt er wel zelfstandig van. Ja. Je weet van tevoren toch niet wat er op je pad komt. Nee. Het is allemaal afwachten. Ja. Maar je ouders maar dat ik mijn hond waren dan maar je. Ja. Ja, maar die hebben altijd wel het vertrouwen gehad dat wij dit konden. Ja. Die hebben nooit, want anders hadden onze ouders dit ook niet gekocht als zij niet hadden geloofd dat wij dit wel konden runnen. Want het was niet de bedoeling dat dit hun bedrijf werd. We hebben dit echt met het idee gekocht dat het voor onze toekomst is. Ja. Ja, want vertel je na 2 weken een knallende ruzie. Maar dat kun je gewoon je net permitteren. Nou ja, als je ruzie hebt moet je doorgaan. Ja, gewoon weer even uitvechten, dan is het alweer klaar. Ja, dat hoort erbij. Ja. En proberen om niet op het bedrijf ruzie te maken. En gewoon je werk te doen. En hoe is het maar de jongens? Nou, dat Net is zijn rustig. best. Een beetje rustig. Nee, dat loopt geen storm hier. Dus voorlopig wordt het nog even staren naar de kalender. Ja, Precies.
Zo. Beetje boter erop. Waarom heb je die spiekertjes op dat plankje? Nou, dat is voor de ballen. Ja, om de boter erop smarren. Maar waarvoor heb je dat dan nodig? Nou, ik ga maar in je hand. Want hoe komt het dat jou maar één erenbruiken kennen? Een hersenbloem. Ik liep op een fiets naar de boeren om waterskippen en ik kwam thuis en de fiets zie ik in het hokje en ik ben in een huis en nou, dat lees ik. Lang uit voor het onjocht. En 2,5 uur later hadden ze me vol. En toen je er weer uitkwam, toen kon je één erem niet meer bruiken. Nee, Maar je ken je weer aardig redden. ja, dat loopt wel. Ja. Toen ik thuis kwam, eerst kon ik heel nog net praten. Ze staan gewoon, had ik dat leerd. Sudoku dat hier, ik wel aardig in de holle, maar de woordzoekers en lezen. Maar ja, toen zei ze dus van de famkes, tjen Anneke, ik alle dagen dit, dat heb je niet. Ik wil ze graag breiden. Dat is het. Dat is het apparaatje. En wat is het precies? Kun je me er wat over vertellen? Ja, zei ze. Hier zit een blokje bovenop en dat kan draaien. Als je dat zet in de zonder, staat je omhalen. En daar komt de priem nog in. In dat hele Lietse gatje. Ja, Want ben je altijd een betoefd breider wist? ja, protten breiden. Hele protten. Ze kan wel tot Amsterdam komen, doorheen. Rennen. Als je al jouw sokken achter elkaar leest, Ja, en draaien en weet ik wat. dan kom je tot Amsterdam. Ja, denk ik wel. Ja. Wat zijn we dan? 2 recht, 2 averecht. Nou, en dan wordt het sokken. En voor wie breidt je deze sokken nou? Zwanen en squazwanen. Want hoeveel zwanen heb je? Ik heb 4 jongens. En die vrouw die heikje Molly, de zoon. Zo'n, zwanen en squazwanen. Ja. Ja. En die is hierin alle keer in de jouw sokken? En al in deze sokken, ja. Maar is jouw leven er gewoon echt weer even een stuk leuker op Ja, weg? tuurlijk. Doe je vol rustiger. Nu kan je rustig even zitten. Dat is mooi vandaag. Moe werden die? Ja, dan ben er weer meer.